maken dolfijnen mooie sprongen. Zullen we eens kijken of we ze zien? Dolfijnen hebben ook vijanden, zoals de orka en de haan. Maar de allergrootste vijand is jammer genoeg de mens. Onze vervuiling is gevaarlijk voor vele dieren en voor sommige dieren is het zelfs al te laat. De biodiversiteit vermindert. Dat betekent dat we diersoorten verliezen. Door de vervuiling veranderen onze oceanen in plastic soep. Dieren die in het water leven kunnen het plastic opeten of raken erin verstrikt. En dat is gevaarlijk. Dit kunnen we samen veranderen.